Vrijdagavond 2 februari en we zijn er op het terrein van de Swami Wirjanen School aan de Denemartenstraat, waar R.R. Munder dan hun hoorzitting hebben gehouden. We spraken hierover met ondervoorzitter Shailas Ramdin, die enigszins toch wel blij en trots is dat de buurtbewoners massaal gehoor aan hebben gegeven. Plusminus 100 mensen die zijn er op de been om dan de PowerPoint-presentatie te volgen en vervolgens hebben zij dan ook hun eigen klachten mogen deponeren. Bent u tevreden met de opkomst? Ja, goedenavond, dank u. Zeker. Ik heb net ook geteld, meer dan 100 man. We hadden 100 stoelen geregeld, we moesten meer banken regelen. Dus dat wil zeggen dat de mensen zijn opgekomen. Niet alleen buurtbewoners, ook ondernemers en anderen van het resort. Dus ik ben blij. De mensen hebben heel aandachtig naar de presentatie geluisterd en nu is de vragenronde gaande. Of ja, de hoorzitting zelf, waarbij de buurtbewoners die iets naar voren willen brengen, de gelegenheid hebben. Dus ook dat verloopt vlot. Ja. Wat zegt de opkomst dan nu? Nou, ik ben blij dat één, tenminste is het duidelijk dat men weet wie wij als RR zijn. Omdat er ook vaker wordt gezegd dat men ons niet kent, maar dan hebben we dus gezien dat de bekendheid er dus is. En daarnaast ook dat de mensen tegenwoordig ook in deze moeilijke tijd, want je hebt natuurlijk ook andere zaken die je kan doen, toch tijd hebben vrijgemaakt om hier te komen, zegt natuurlijk heel veel aan ons. Dat ze ook lief hebben voor het resort, liefde. Dat ze dus toch hun tijd nemen om eventueel iets aan te halen dat we nog kunnen meenemen voor het resort, dat eventueel gerealiseerd kan worden. Waaraan hebben jullie het meest kunnen werken het afgelopen dienstjaar? Kijk, dus sowieso als we kijken naar realisatie volgens het ingediend resortplan, dan is er inderdaad niet veel gedaan aan infrastructuur. We hadden wel veel meer gewenst. Zoals onderhoud van de sloten is een van de belangrijke zaken, zodat je geen last hebt van wateroverlast. Maar aan heeft dat gelegen? Dus dat jullie minder hebben kunnen doen? Dus onderhoud van wegen en rioleringen, sloten, etc. gaat primair via het ministerie van Openbare Werken. Zij hebben begroting daartoe en ook materieel. Maar afgelopen jaar hadden ze eigenlijk de middelen niet op de begroting. Dus de primaire lozingen die zijn wel opgehaald. Dat is niet prioriteit, maar echte secundaire, tertiaire lozingen. Die zijn voor het laatst in 2022 opgehaald. Dus nu is het wel weer hoog tijd dat dat een beurt krijgt. Verder zijn we al heel lang bezig, eigenlijk vanaf het begin van de zittingstermijn. De onverharde wegen die moeten eindelijk ook verhard worden. Ook wegens financiële issues kan Dalian 5 niet starten. Er was ruimte om ook wegen op te nemen. Dus we hopen dat dit jaar dat wel kan starten. De minister heeft dat beloofd. Dus dat zijn voornamelijk issues. Verder heeft u ook gemerkt de veiligheid. Daar moet er ook veel aan gewerkt worden. We blijven constant in contact met politie en de buurtmanager. Zodat het veiligheid beter kan waarborgen. En een van de projecten waar we ook heel lang mee bezig zijn, dat ook nog gerealiseerd moet worden, is dat van het sportaccommodatie op Munder. Mm-hmm. Dus daar kijken we ook reikhalsend naar uit. Ja, maar zijn er reeds projectvoorstellen daartoe ingediend? Ja, dus we hebben sowieso primair bij verkavelingsprojecten, ben je ook verplicht dit soort locaties te reserveren voor sportcentra's, etc. Dus we hebben OE gevraagd om te kijken, zijn er treinen beschikbaar, zodat we daarop kunnen werken, kunnen we donateurs zoeken. Verder ook op de scholen zelf, er zijn verschillende scholen. De scholen hebben geen gymveld, dus ze doen gewoon op het schoolterrein. Terwijl als je op het schoolterrein, waar er wel ruimte beschikbaar is, een kleine sportveld voor ze kan zetten, kunnen ze dat beter gebruiken. Dus voor twee scholen zeker. De Munder buiten de Wijanen School is wel gevraagd. Er is een project ook gediend via kabinet. En verder hopen we dus ook inderdaad via OE een paar kleine projectjes te doen. We hebben dat reeds gedaan. Bijvoorbeeld het zetten van loopbruggen bij bepaalde kritieke punten. Vervangen van duikers. Inzetten van kolkenzuigers om bepaalde verstoppingen op te heffen. Dus die dingen zijn wel gebeurd. Maar het is nog een kleine druppel, kan je zeggen. En we hebben nog een heel emmer vol water aan problemen die opgelost moeten worden. Ja, wat me is opgevallen, heer Ramdin, is, want we zitten ook al een tijdje hier met jullie tijdens de presentatie. En wat mij gelijk opviel, is dat jullie veel ouderen er hebben. In feite de jongeren die ook veel kunnen betekenen voor hun eigen woonomgeving. Die is er in feite niet massaal erop afgekomen. Ja, kijk, we hebben geprobeerd om eigenlijk alle doelgroepen te bereiken. We hebben, behalve dat we hebben geflyerd en via social media kanalen, et cetera, hebben we ook veel. Een andere manier aanpak geweest is van
ja, de uitnodiging verspreiden is via de gebedshuizen. We zijn geweest naar onder andere mandiers, moskees, kerken in het resort. En helaas daar ook heb je het geval dat je veel ouderen hebt. Dus je bereikt die doelgroep wel, maar de jongeren die komen daar niet. Dus maar zouden de jongeren een belangrijke bijdrage kunnen leveren? Ja, sowieso. Dus mijn voorstel zou zijn, hoe je dat zou kunnen aanpakken, is dat je eigenlijk bij de school moet beginnen. Maar kijk, we hebben helaas alleen lagere scholen in het resort. Dus die kinderen kunnen ook niet zelfstandig komen gaan met de ouders. Terwijl, als je een middelbare school zou hebben in het resort, kan je daar ook promoten en dat zou wel kans zijn. Maar we gaan inderdaad kijken hoe het komend jaar misschien wel daartoe moeten gaan om een andere strategie uit te werken, om meer jongeren inderdaad te halen. Want het is goed om een divers publiek te hebben met alle leeftijdscategorieën, dat je ook vanuit elk invalshoek problemen kan aanhouden. De jongeren kunnen misschien met andere problemen zitten dan de ouderen. Helemaal. En u zegt, jullie succes als RR hangt af van de ministeries, ja, die dan de problemen helpen oplossen. Met welke ministeries hebben jullie toch wel een hele goede samenwerking gehad? Of hebben jullie een hele goede samenwerking? Ja, dus primair moeten we inderdaad zeggen dat via OW, openbare werk, een goede samenwerking is. Ook met het directoraat Openbaar Groen. Dus wat bermenonderhoud betreft, vuilophaal, kunnen we altijd op hun rekenen. Wat wegen en rioleringen aangaat op OW. Zij proberen ook met de kleine begrotingen die ze hebben te helpen. Maar daarnaast hebben we ook heel veel sponsoren. Hè? En dan kunnen dat buurtbewoners zijn, ondernemers zijn, die ook gelden zetten, waardoor ook projecten zijn gerealiseerd. Bijvoorbeeld, ja, waar ergens wat duikers vervangen moeten worden of een brug gebouwd moet worden, is ook gebeurd door inkomen van ondernemers en buurtbewoners. Dus ja. Die zijn ook belangrijk voor ons. Alle sponsoren, niet alleen de ministeries, maar ook al onze externe sponsoren die een handje helpen. Om niet alleen voor ons, maar eigenlijk voor het hele resort aan een probleem te werken en dat op te lossen. Ja. En de handen in eigen boezem, heer Ramdien, waar zitten jullie tekort als RR? Ik denk dat sowieso er twee zaken zijn. Eén is dat door de financiële-economische situatie en ook schulden die de regering moet aflossen, er heel veel ruimte op de begroting, er heel weinig ruimte daartoe is, weinig middelen, waardoor ze de projecten niet kunnen uitvoeren, ondanks ze dat wel willen. Hoor. Er zijn bepaalde ministers en natuurlijk andere organisaties die willen helpen, maar de middelen zijn er daartoe niet. En daarnaast is ook het feit dat wij als RR ook niet die danige bevoegdheden hebben dat wij de uitvoering kunnen zetten. Wij zijn een rapporterend orgaan, we zijn wel het hoogst politiek bestuurlijk orgaan in het resort. Maar bij ons is het echt dat we de problemen moeten aanhoren en die dat de instanties moeten begeleiden en de instanties moeten uitvoering daaraan geven. Dus veel uitvoeren kunnen wij niet zelf. Dus het zijn echt de instanties die verder daar op moeten inspelen en soms lukt het wel, want dan zit je ook achterna, maar soms, al blijf je achteraan zitten, er komt geen respons. Dus je hebt wel jouw werk gedaan om het juiste probleem door te zetten naar de juiste instantie, maar er komt geen oplossing. En dat brengt natuurlijk ook irritatie op bij de buurtbewoners. Dus ja, dat begrijpt u ook. Ja, waarin zit jullie kracht? Ik denk dat het belangrijkste is dat wij de ondersteuning hebben van toch wel grotendeels van het resort. Je hebt altijd mensen die tegen zullen zijn, maar een groot deel van het resort ondersteunt ons. Daarom ook dat als er projecten zijn die we organiseren, dat er altijd sponsoren bereid zijn. Niet alleen financieel, maar ook met middelen komen ze in. Bijvoorbeeld andere mensen die hun locatie ter beschikking stellen. Anderen stellen hun stoelen, tent, sound ter beschikking. Anderen stellen gebak, eten ter beschikking. Anderen komen fysiek helpen. Dus dat maakt ons wel sterk. De ondersteuning die we hebben aan buurtbewoners, aan ondernemers, aan onze eigen collega's, ondersteuners. Dat maakt ons sterk. Daardoor hebben we ook veel kunnen doen. Ook de doorzettingsvermogen in deze, denk ik, van onze voorzitter. Die echt zijn tijd neemt. Ondanks hij ook het drukke leven heeft om naar alle instanties te gaan. OW, vuil ophaal, andere ministeries, Baso-kantoor. Om voor mensen Baso-kaart te helpen regelen. Als het gaat om werk, dat hij naar ondernemers in de buurt zoekt van werkgelegenheid. Kan je die helpen, kan je die helpen. Dat heeft ook veel bijgedragen. En natuurlijk ook, denk ik, onze secretaris, mevrouw Shada Choto, die ook heel sociaal bewogen is. Ze zit ook in heel veel sociale organisaties. En van die oogpunt ook heel veel wil doen via RR. Dat heeft ook gemaakt dat we heel sterk naar voren zijn gekomen. En ik denk mijn bijdrage ook in het geheel, om het geheel te managen. Men zet mij vaker voor organisatie van die projecten zelf. Alles logistieke zaken, als ook sponsoringen zoeken en zo.
denk ik dat dat ook heeft meegedragen. En natuurlijk ondersteuning van alle leden daaraan gekoppeld. Kan ik zeggen dat we een succesvol team hebben gemaakt. Het is misschien geen 10, maar het is ook geen onvoldoende. En we doen ons best. Want zelfs van andere resorten krijgen we een pluimpje. En dat wil ik niet alleen buurtbewoners, ook RL-leden van andere resorten geven aan van hey, we zijn blij dat jullie dit doen. En dan vragen ze ons ook zelf van hey, ik wil ook zoiets in mijn resort doen. En dan hebben we graag van hey, nee, het is niet iets van ons. Doe het ook. Weet je? En dan helpen we ze graag. Dus dat andere resorten opkijken, nou ja, dat geeft ook een goed gevoel. Ja. En de manier van aanpak, dienstjaar, willen jullie daar wat gaan bijschaven, wat zaken aanpakken? Dus we hebben sowieso gezien dat dit jaar er heel veel behoefte is aan lezingen, onder andere in het resort. Dus mensen willen geïnformeerd worden. Het blijkt dat er heel slechte communicatie is door bepaalde redenen over belangrijke vraagstukken in het land. Bijvoorbeeld heel veel mensen weten niet hoe die 7% bouwlening aangevraagd moet worden. Mensen die willen bouwen, anderen weten niet hoe je de sociale bijstand, die basiskaarten moet aanvragen. Want alles gaat tegenwoordig digitaal online. Over BTW zijn er heel veel vragen. Heel veel mensen willen dus over de nieuwe kiesregeling weten. Dus in die opzetten willen we zeker lezingen doen. Dat de buurtbewoners hier in het resort ter beschikking komt. Dat ze kunnen komen om zo'n lezing te volgen. En daarnaast denk ik dat ook wat recent in oktober heeft plaatsgevonden, een buurtvergadering in Davis buiten, de omgeving Texas, dat ook met veel problemen zit, dat we ook in de andere wijken zulke buurtvergaderingen willen houden, om zo dicht bij huis de buurtbewoners bij elkaar te brengen, de problemen aan te horen en dan naar de andere desbetreffende instanties door te geleiden. Dat er wel, precies zoals in Texas, er is vanuit OV-respons gekomen, er is vanuit de president een commissie, een werkgroep ingesteld die zaken moet gaan ordenen nu. Dus we hopen dat voor de andere wijken dat ook kan werken. En daar hebben we dan ook als RR tenminste de aanzet gedaan om te helpen om het problemen daar op te lossen. 15 plus maanden scheiden ons van de verkiezingen van mei 2025. Hoe belangrijk wordt jullie rol nu op naar de verkiezingen toe? Nee, kijk, ik heb ook gezegd, samen met de voorzitter, we delen de mening samen, dat verkiezingen een apart subject zijn. Dat is partijgerelateerd. Wij zijn namens een partij gekozen als RR. Maar als er campagne gevoerd moet worden op politiek niveau, is dat apart. Wij gaan ons RR-werk blijven doen tot 25 mei 2025. Daar gaan we niet mengen. De mensen moeten een keus kunnen maken op basis van ons performance. Niet op basis van de performance van ons, op basis van een politieke partij. Als wij terugkomen, is ook een andere vraag. De partij kan ook kiezen van, hey, ik ben niet tevreden met je, ik zet andere mensen. Dus dat is ook iets. Ik vind van, wij gaan gewoon ons werk blijven doen. Dat is eerlijk mijn mening. De andere leden kunnen we natuurlijk verschillen, maar we gaan gewoon ons werk blijven doen. De verkiezing komt, er komt natuurlijk weer een RLS. Als we terugkomen of niet, dat is een andere vraag. Maar de buurtbewoners hebben dan wel een gedegen keuze op basis van wat we 5 jaar hebben gedaan, een keuze te maken. En dan ligt het aan hun. Als ze ons weer de kans willen geven, of niet. En ik zie dat jullie een andere manier van aanpak hebben, andere keuze hebben gedaan. Dat de mensen hun problemen aankaarten tijdens de hoorzitting. Maar dat er daarop geen respons kwam, hun problemen worden meegenomen. Ja, dus eigenlijk is dat de ideale manier ook. Daarom heet het ook een hoorzitting. Dat wij als RR minder aan het woord moeten zijn en meer moeten aanluisteren. Omdat je onnodige discussies soms krijgt. Dus wat we hebben gedaan is gewoon de PowerPoint-presentatie. Dat is wel iets van ons. Daarmee involveren de mensen. Daar hebben ze een goede beeld, een basis gevormd. En dan luisteren we naar hen om de zaken aan te horen. En natuurlijk, niet altijd is alles mee te nemen. Dus wat bruikbaar daaruit is, gaan we meenemen. En wat niet bruikbaar is, wordt dan achterwege gelaten. Voor zij die de avond gemist hebben, wat zou je van hieruit willen zeggen tot slot, heer Amdien? Kijk, we hebben tot eind februari de kans. 1 maart, of eerste week maart, moet het resortplan ingediend worden. We gaan dus nu na de feedback van vanavond het concept resortplan finaliseren. De mensen kennen ons, de mensen weten ons te vinden. Ze hebben de voorzitter op hun app en andere leden. Dus je kan altijd je voorstel, als je vandaag niet kon komen of als je het hebt gemist, je wilt toch iets aangeven, kan je altijd via de app doorgeven. We hebben een Facebook, je kan een bericht achterlaten, men weet ons te vinden, je kan ons bellen. Dus tot eind februari kan men altijd nog hun feedback geven. En dan, als het natuurlijk bruikbaar is, nemen we dat mee. En ook na februari natuurlijk, ten alle tijden als er iets is, kunt u ons contacten. Zoals ik zeg, wij gaan proberen de problemen naar de juiste instanties door te geleiden. En hopen dat er dan oplossingen komen.